That's why you see sufferation and all them abomination and them thing there. That's why you see we make this song. I beat you. No discrimination, denomination. All I want to see is education. Right? So let's give them the right life. Not the wrong one, the right book. Teach them. We stand up. Goedemiddag volgers van Newara. Goedemiddag Sranan. Goedemiddag Sranan in het buitenland. Ja, Kona Wang. Kolukuso kan doen. Even mijn computer checken. Ja mensen, het is middag. Voor de anderen goedemorgen, goedenavond in het buitenland. Voor alle jarigen vandaag een happy day, want dat vergeet ik ook soms. Men vergeet die. Wat alibi e komoro tranga. Het is alibi komoro tranga smai pina. Dan trasana ipsa ook toe. Solesi temikos donja. Dan mijn actie misref af. Los voor alle negativiteit. Dan de sans mai takwa losani. Tak niya Newara komt voor eigen belang. Newara teishisma. Disi dati mas leuk en mooi. Maar weet, de geschiedenis zal uitwijzen. De toekomst zal uitwijzen. En dan zal men leren kennen wie Newara is en wie Nankusi is. Ik heb het vaker gezegd. En ik probeer op mijn manier dingen naar buiten te brengen. Ondanks dat ik zoveel tegenslagen krijg. En niet ik alleen hoor. Iedereen die de waarheid spreekt of een beetje kritisch is, dat de man de tapu. Herdi de madam tapu. Herdi de mijn arkimi. Mine de ogri dus mino go change nummer, mino go make de man arki.
Hier de mij luku na kokolampu na flashlight. Mi hoop dat de mij mek bigi money nam tapu de man say cha inlichting gwa insi. Mi hoop dat kuchara moro boom inlichting go. En mi white taki dus. Ik wens het beste uit. Ik heb ook via Facebook gehoord dat Trasma de mij bedreigt. De go naar Prasi loon toe. Maar ze halen hun hart maar op hoor. De waarheid moet een keertje gesproken worden. Het tranga zo lazy. Maar als de regering zoveel heeft beloofd. En deze president. En ook de vicepresident. En ook allemaal die samen met deze regering hun rommel uithalen, laat me het zo zeggen. Dan moeten ze niet morgen aan de natie wie Sranan komen vertellen. Maar ja, we hebben het geprobeerd. Een van de mensen zijn NPS'ers in de top. Niet NPS van de low hanging fruits van de NPS. Ja, zijn de toppers van de NPS die belang daar hebben. Want ze kijken niet naar de NPS mensen. En ze zeggen van dat het goed gaat. En als je hoort dat Slaans Hospitaal kinderen op de gang worden geboren. Kinderen worden geboren in een lift. Chingay dede. Omdat ja, het is toevallig gebeurd. Het kan gebeuren. Chingay kofeuze. Man is spangmieren. Slaans Hospitaal. Zo erg is het. Je weet, je hebt alle soorten journalisten. Maar heel veel journalisten gaan op sensatie. Toch? Breaking news. Maar we hebben geen journalisten die zaken goed gaan onderzoeken. Om wisselen aan mensen natie een beetje wakker te houden. Laatst misschien een film. En ik breed ook wat toe, maar ik tek desani. Over een cassava-fabriek. En mi lobatori. Mi hoop dat een man Godoro. Ik ken die meneer niet. Maar ik breed me met contact aan mij. Want is op de heer die wat mij sena sangim kon. En dan maak ik man I begin een wikik ba in Sranan. Dus mi hoop dat een meneer die Godoro. Want dat komt er niet alleen van naam kusing wara. Maar dat we een beetje wakker worden. Wat er aan de hand is. Wat deze beleidsmakers bezig zijn. Die zoveel hadden beloofd. Toch? Die zoveel hadden beloofd. En het wordt erger en erger. Men gaat reizen. En kinderen pinaren. Men gaat reizen. En doktoren hebben geen middelen om te werken. Aanzet op zijn kop, maar men gaat reizen. Men gaat ook reizen en heeft niets te maken wat er in Suriname gebeurt. Hele grote delegatie gaat praten over klimaat met family en friends. Met family en friends. Met de kwakshalvers die niet eens weten hoe je een kuub lucht moet berekenen om geld te halen van de wereld. Men reist wel voor sensatie. Dan heb je een andere minister zegt ja, zijn reizen heeft $100 miljoen gebracht. Maar hebben jullie wat gezien wat voor de natie is gedaan? Hebben jullie wat gezien aan armoedebestrijding? 100. Ja, die mannen zijn weer bezig voor mensen. Maar we gaan gewoon lekker door. Mek de dosa de wani de proberi. Misschien dat die zoekhoef tabaka. Wat hebben we gezien van die 100 miljoen? Deze minister van Bibis. Ik noem een minister nu van AZ. Dus deze minister van AZ, Algemene Zaken. Want hij bepaalt voor alle ministers in het kabinet. Hij bepaalt wat er nu gebeurt.
met onze Sranan natie. Als jullie dat niet willen weten, ga jullie maar onderzoeken. Dan ga je zelf zien wat voor maestro en welke trompet hij speelt en welke drumset hij speelt bij welke minister. Maar deze gasten denken dat we ze niet doorhebben. Ik had jullie ook beloofd dat ik een programma zou maken van ROGB. Het komt nog. Onderzoek een beetje. Dan mij vertraagt me. Dan mij boycott me. Want je mag ineens niets weten. Zelfs Glis werkt mee met corruptie. Want je weet, er zitten een aantal corruptelingen daar ook bij Glis. Maar ze vergeten dat het openbare register is. Ze vergeten dat alles wat gedocumenteerd wordt door de staat ergens een dag te vinden is. En we gaan erachter komen. Dan ga ik u bewijzen hoeveel corruptie er nog is bij ROGB. Want ik heb ook vernomen dat er aan de ringweg, toch, Chatuman, dat er daar beschikkingen worden gemaakt, dat er daar kaarten worden gemaakt en dan gaat de landmeter daar de hele dag tekenen. We hebben geobserveerd. Het lijkt dat er daar een domeinkantoor is aan de ringweg bij Chatuman, zo ga ik hem noemen. Constant gaat er de hele dag mensen. En we hebben alles gefilmd. Dus Chatuman mag weten, hij mag nu dicht doen. We hebben al 2 weken lang gefilmd. En we hebben iedereen gezien die daar gaat. We hebben ook die 2 landmeters gezien. Maar om terug te komen op deze minister van AZ, Algemene Zaken. Jullie weten wie ik zeg. En daarom toch gaan jullie geen enkel minister vinden. Jullie gaan alleen een corrupte minister vinden voor Financiën. Maar jullie gaan geen enkel minister vinden die een hart heeft voor Sranan natie. Die een hart heeft voor Suriname. Want jullie hebben heel Suriname plat gebeld en gesproken. Maar de mannen wani. De mannen wana voor Sanfunu. Dus ja toch. Maar eerlijk. Uno merk wansa op. Ta president is mopo uit a kondre. Nanga aladen yara yara. Nanga aladen sari. Nanga aladen jojo. Nanga aladen soort. Isabi toch? De soort paki sanf ding. Want nanga dat dema waka in kabinet. Nanga paleis. Uno merk op ta kondre e kon tot rust. Uno merk dat op no? A heer kondre kon tot rust. Dus volgens mij, betrouwt aksa president, tak no president, tang PD. Tang PD, want asande, agesta ka rust, a klimaat, alles sanyong. Waginerij, 50 autonef, in een hora verkeer, niks a rust. Une merken op, mensen? Alsjeblieft, kan ook aan tegen meer. Dus, intussen, de manjande steek dat wat we pleit, bigita kwe kwam om een mandir. En ja, we komen uit de Hindoeïsme geloof. En dan gaan we voor die Diwali staan. We gaan bidden voor meer en meer geld. Niets te maken met het volk. Ja toch? Dan wat zien we gebeuren? Geen enkele zaak wordt opgelost. Laat me even brengen. Kom ik op café naar Azandat, jongen. Even kijken wat het is. Moet even kijken, want soms de systeem, ja, zo schrijft hij weiger. Ik guess dat de man manipuleert mijn hele systeem ook toe. Maar ik kan arki wanzani. Ik kan arki, laat me even terugzetten. Hoe share. Nee. Iets gaat verkeerd hier. Even zo doen. Dat is niet wat u Wat jullie niet mislukt. Dat is niet wat u van uw Suriname wil hebben.
Het land is te rijk. 550.000 mensen kunnen gelukkig leven. Met goed beleid, met goed bestuur, met integere leiders. Met rechtvaardige verdelen van onze rijkdom, van onze inkomsten. Dat doet u niet, regering. Regering. Maar wat doet hij wel? Regeren Santoki Brunswijk, wat doen jullie wel? Verdelen jullie het gelijk? Hou jullie rekening met de armen vallen? Dat had u zelf gezegd. 550.000 mensen, regering. Vorige regering, HPSG. Al die pakketten gelden, al die miljoenen, al die landbouwersgelden van de minister van LVV. Meneer Santoki, u was nog geen president. Kunt u me daar antwoord op geven? Het is een dit jaar zo. Parlement visiteer ik guess dat je een braak. Mensen, vergeet me dat systeem. Ja, dus president, je hebt het zelf gezegd, Anomitaki, Ayutaki, toch? Dus ik kon leggen volk uit, alle de beloften zijn Mickey, dat we zullen goed hebben. Je had ook één toch? Isaba agraf, voor de karama baka yomi gamo nee jong. Puen potaman is de, oh ai, isabi, wama be de toch, abe sorwa 10 SRD. Taki na man bij wan merki. Nooit meer hora 100 SRD mensen. Ko aksa man dati. Ko aksa man, Graf Dragula. Ja toch, wat je met de Graf Dragula. Je bent zorg volk wat 10 SRD. Sapsa no. Ano 100 of 200 SRD. Desma moest bij no of abino voor bij merki na alai. Sapsa. Graf Dragula. Je bent tegen regeren Bouterse. Tak no. Luku ef mocho no mocho moro. Je bent také next prostitutie. Ga nu kijken. Ga naar Noord. Ga naar Frans-Japanenstraat. Ga naar Kerkplein. Wat is er gebeurd? Welke regering? Jullie kijken naar achteren. En je praat zo mooi. Ja, als de vorige regering. Dragula. Graf Dragula. Als de vorige niet zoveel schulden tegen 6 en 7%. Je zit bijna 2 jaar something. Wat heb jij gedaan? Hoeveel keren heb jij gereisd? Hoeveel keren? Kom het arme volk vertellen nog. Ga je nog naar Wanica, Graf Dragula? Want je weet niet hoe het hoort. Graf Dragula. Je verdient toch zoveel met je import. 10, $20.000 per maand. Dan laat die parlement voor iemand anders van Wanica. Laat iemand anders op je plaats gaan naar Wanica. Ja toch? Want als je zoveel met je soort importbedrijf geld verdient. 10 tot $20.000. Ik heb het niet gezegd. Maar buiten. En je zegt van je kan liever je business gaan doen. Laat dat ding voor iemand anders. En bedankt en ga weg. Maar nee. We gebruiken het voor reizen. We gebruiken om andere mensen te verrijken. We gebruiken van binnen- en buitenvrouw op posities te zetten. Andere fragment mensen. Maar ik argue andere fragment. Van de werkende bevolking onder de armoedegrens leeft, voorzitter, zijn de kosten, prijzen van medicijnen, schoolbenodigdheden, vervoer, transport, elektriciteit, water, productie, inputs, bouwmaterialen etc. meegerekend. En de regering doet maar 2 dingen die heel eenvoudig zijn voor de regering. Belastingdruk opvoeren, take money for, put money for people, maak het volk armer. Of doet hij een selectieve berekening van... Wie maakt het volk nu armer? Hoeveel was de koers? Hoeveel was het pak cement? Wie maakt het volk nu armer? Eerlijk. Mensen? Jammer dat dit aan een fassie, jong. We kletsmeren. Wie maakt het volk nu armer? President nu. Ik ben leg uit naar die ena.
Ja, armer geworden en dit. Medicijnen. Er zijn niet eens medicijnen. Ik rijd 25 apotheek. Voor bij one dressing, if you look boom. Bepaalde dressing, dat voor Finny. Leg haar volk nou uit, nou. Maar ja, alsjeblieft, meneer verpesten. Ik moet, dit is de realiteit. Meneer maar epi mensen. Mi sapta kan sting en hinder uno. Ik weet het. Ik weet het. Cobra, no? We elkaar cobra. Maar goed. Huh? Ik kan liever zeggen dagwe sneaky. Weet je, dagwe kinky. Ik ben kwek dagwe sneaky era. Isabi je toch? Ja? Zo is hij een sap zijn morgen. Maar goed. President. Vertel volk. Wat zijn al deze mooie verhalen? Huh? Al die mooie verhalen. Geen medicijn. Huh? Sma et dede. Want de spannen maken is van dat rakata spoed. Misschien was aan ook toe. Huh? Je por mi de na nga aste. Mi gado Sandra. Mine por no an de era. Sorry era. Sorry, maar mi moest draaien. Mi moest draaien met een volk wiki. Met een semman die si. Sana president no. Sabe taki. Met een majere. Kan de afvergeten mensen. Kan de ana embe taki. Lek van betaki. Voor een matro president. Taka mana 3 agenda 3 visie. Mi taken toch. Kan de abambe de wan trafesa ma change. Dis na echte. Want libis ma karakter. Ino man verander. Ino man veranderen. Isabi toch? Isa mijn ouders. No man bij brede gidep chite de scoren. 5e, 6e. Dat ik kan jou afbreden eten. President. You sap sa ipsana latour. You sap sa ipsana rango. You sap sa ipsana hanaslus. You sap sa ipsana flora. You sap sa ipsana houtuin. You sap sana para. Ino sabi. Ino sabi. Wat hij eerst aan zei. Is set op bureau eenheid. Je hebt het toch gezien? No man maar verklaar. Pede machine. No man verklaar. Sa bureau ei do. A bureau praat zo met pakket. Zo met miljoen. Tanga no bina makis a lijst ete. President. Huh? Uno makis a lijst ete. Dat je kon tegen me taki akondrei draaiboom dat we reis $100,000 a kost zogenaamd $200,000 a reis kost dat je gewoon wat trouwen meer geen 20 per Sranan het is naar let dat je gewoon Indonesië go lukken van de mijn rampaneer abusi je kan niet eens hier in het binnenland ordenen. Niets kan je doen. Dan gaan we naar klimaatconferentie. We gaan naar G20-conferentie. We gaan naar alle soort conferenties. Dan heb je een of andere minister van AZ. Die kon vertellen 100 miljoen gehad van al die reizen. Wat heeft Dubai gekost? Wat heeft Florida gekost, regering? Nog steeds geen antwoord. Nog steeds geen antwoord. En dan kom je allemaal soort flauwekul uitleggen aan het volk. Alle soort chocolademars wekken voor terravolk. Dadelijk diesel, autonomie bij Takengba, ook wat 32, 34. Is je a koers wat 30. Per vape, vice-president Mofode. Per de amitaken toch. Mensen willen leren hoe ze niet. Deze akkoord de 30 na cambio. Handelaar na 31, 50, 32, 50 we paai. Ik ga het blijven zeggen, want voor zoals man heeft begrepen. Wat handelaar zou bij 5000 en 10 nunca nooit uit paai 30. Na 31, 50, 32, 50 wat handelaar uit paai. De goederen hij berekent op 34 of 35. Zo is babala handelaar voor de bouwmateriaal. Hij berekent op 36. U potego nu tontong. Dat na realiteit.
ano emotioneel me verter uno. Dat na business. Esmo pa na de poti man sa mus go bouw. Na de poti man sa nya alade. Na de poti man sa go alade na winkri. Da yon minister fu HI ook ons do leg uit. Ano saba realiteit van business. Ano saba realiteit van winkri man. Ta trowe, te want anta sa mus trowe san say beschadig. De no saba realiteit. Regering is ben je op de hoogte. Go luku. Ta verkopen ng ates. Go luku me oso e serie. Huh? Na no, mensen wasa ook toe. Unom die ambassade voor Nederland schuld. Tak une kies visum. Unom die Nederlandse ambassade ng Nederlandse regering die schuld. Na regering die si ay tak na nga ambassade ang minister buitenlandse zaken. En met dat ko tak na fake news. Sma sabe kisi 5 jaar visum. Sma sabe kis 2 jaar visum. Go luku. 3 mung, 4 mung, 2 wiki, 3 wiki. Na beleid is zo slecht van regering die si. Isabi na Tef Bouter sa de mabegi gewoon visum. Lek next nop sa. Dat na regering. Wis fa. Maar in het periode voor regering Brunswijk, Santoki, Brunswijk. Go je geschiedenis na. Go je geschiedenis na. Regering inaben door om een datra egwe. Regering inaben door om een onderwijzers egwe. Om een kader egwe. Yuna aben door. Pewelibi. Ha? Pewelibi. Hemel welibi. Uneshi. Of iemand drone welibi. He we free drone. En lukutak ay alasay branchi, alasay mooi. Ha? Udeen fluweel. We rijden op sa, sirene, wel koken vrij vest. Wanneer man mag fascio. Feest hij feest voor de regering. Ha? Ja, wij bestel, constant. We moeten eten. We moeten steak eten. We moeten nasi rames eten vandaag. Ha? Nasi met sibop garnalen moet ik eten vandaag. Dan maf latour, no man bij een pakje alesi voor een pontu voor bori. De katak say wani. Sma lesi, sma no lesi, sma roko en roko. Wel, misap sma say roko. Tadora sesde van de man. Ana money moro. Ana money pagi de chi bus. No bus op een baka. Want diesel op ho. Na ujerek ba toch? Na fake news met tak baka toch? Want u vetak met tak altijd fake news. Daarom je lobby toch? Is je Stefan Shang? Huh? Voor mij Stefan Shang. Je bent in een verkeerde partij hoor. Anders moet je aansluiten bij wie Sranan beweging. Huh? Dan gaan ze je begrijpen. Huh? En mij tak mi taaltjes ook bij in het DNA. Dus mi breedte. De mijn arki mi sa mij tak zo lezen. Huh? Mi breedte. Volg Stefan Shang. Huh? Volg hem. Lees artikel ook toe. Voor Sunil Suklal. Koluku. Gewoon de mij arki sa mij tak. De mij tek mi fake news. Me kwam mooi nieuws ving. Uno denkt dat mi vergeet die ROGB. Mensen, Sande psa. En mi breed want to my kosmi. Mi breed te want my tak want to sanif mi. Maar mijn accident. Mek ding. Luku sa de taki na nga duera. Want tanga no. Isabi toch. NPS gaat niet uit de regering. Dan heb je daar een logo. Die alleen maar voor eigen belang gaat. Die alleen maar ineens is directeurfunctie niet belangrijk. Maar onder de grond los aan hij zit hier. Mensen is voor de gekhouwerij. Ik weet niet wie ze voor de gek houden. Maar geloof me. Ik ga ze ook uitkleden een van die dagen hoor. Dan ga je zelf zien.
Als ze met die low-hanging fruits. En de mij hoor rekenen naar dat. Want alle de logo die zie. Ze ik kon knap dat podium. Ze go leg uit in DNA. Dat is no one me dape. Want de mij leja volk. Nanga de 2-3 visie. Nanga de 2-3 agenda. De mij leja volk. Is jammer. Ik hoop dat je mensen naar de programma's, naar de man zijn etaka waarheid, het tak volg allemaal, zijn tak minstens 90% waarheid. Want allemaal etak 100%. Ga daarvan uit. Maar allemaal etak choose a waarheid en zorg a waarheid om volging. Want er komen geen makkelijke tijden. U kan beginnen natu borsu. Ano makkelijk naar de man die zie. En de man zie nog weer makkelijk. Skrissa met tegono. De man die zie. Do kom. Vanaf trajari. Yoshi ome pakket oprati. Vanaf trajari. Ishi de my free money. Schrijf respecti de na apgi money. De my free money. Gilibisma. Tak teki. Teki jaso. Huh? Agest taki. Tak de man is schulek libisma moro. Zo gaan ze met ons om. Huh? Mijn free money. Zo zoek je eigen belang. Dat mijn free money. Na systeem. Follow you. Jump op dat podium praat money. Saka money. Trama na ma opocha money gwe. Dat is onze leiders. Zade kadesref leiders mentaliteit. Alle soort showprojecten. Alle soort showprojecten. De nasaptak money na fu respecti. Money in het tek dat je fringisma. Na libisma. Alasma op wa yeye. Maar volgens mij, na wa kikgide. Voor lukuta mi aba volk bakami. Mi kan baya volk. Mi kan baya volk na wa trui. Mi kan baya volk na wa pakket. Mi kan baya volk na wa paraplu. Mi kan baya volk. Tak jere tere stem gi baka. Dan kan ik weer rotzooi uithalen 5 jaar. Voor mij en mijn familie en mijn vrienden. Zij look of me. En de kapitalisten die sponsoren. We schrijft zij gronge praat hier. En niemand praat meer over Sabaku project. Niemand praat over Sleebesweg. Niemand praat over kavelverdeling. Niemand praat hoeveel gronden zijn ingetrokken van mensen die geplant hebben op het perceel. Grondinspectie, ik heb het gezegd, is een bedrijf geworden. Zo corrupt zijn ze nu. Zo corrupt. En deze regering en Satoki, die weet het ook. Want je hebt toch een inlichtingendienst? Of kijken ze de hele dag naar Nankusing, of kijken ze naar Redman, of kijken ze naar meneer Piquet. De hele dag kijken jullie wie kritiek levert. Regering, no las amoni tap uno. No las amoni tak je lukumi na de man zij lever kritiek. We lever kritiek voor you change, maar you buba deki toch. You no man change. A olifant schrijft hij change. Maar you mina sapsot buba wabi jong. Une change jong. Samsi a gedierte dat is hebben zo'n dik buba lek uno toch. A dit is 20 miljoen jaar geleden. Maar als agesta kan komen baka. Une firi jong. Minister zei furo. If no trakondre. De maar bedankelijk minister. Eventjes was aan die sa. Aan mij bedankelijk minister. Agelja te je tak moro. Amoro de furo. Amoro de dusani. Amoro de dupersma. Eventjes je want trui. Agelja de lo. Maar goed is. Maar zo'n partij hoor. Dat je luka rancune. De luka rancune. Dat we na wanger. We na Sranan man. De luku. Samsa. Utan volk. Utan share. De yoshi. Samitaki en okontru. Yoshi de pakket. Vanaf 3 jaar Februari maar. Show. Bigi show lek samitay gono. Dat we lukus mo hor veiling tap libisma.
Daarom ik breed ik bon voor mamus oppo. Mix mij kon bewust. Tak ana trui, ana pakket, ana disi, ana dati. Mana gewa bon Sranan. Gewa bon Sranan. Huh? Mensen, u go smoku oso. Bij smoko, sani go smoku oso. Wat a gerstaki, de man se duan sa tak ala oso. A gestak nek op sa. U go bij wa smoko patuera. U go smoku op mek ala de tatu sang we fayari. Mek Januari begin fallen boom. Me begin taigonu. Me begin taigonu. Mensen, vandaag zou ik een gast hebben, een Ghana-kenner. En meneer is 77 jaar, zoveel. Jaren gewoond in Ghana, Sranan. Hij heeft ook op een platform hier gewerkt. Maar Sapfuru Sranan. Ik probeer het aan een lukt met idee, want hij zou live komen. Maar de eerstvolgende live van mij, meneer Shores, Ghana, met een Ghana-kenner. En die meneer gaat vertellen over slaven die naar hier zijn gekomen. Amago alles heeft Ghana. Ama sabasani met takangaman. Ama ook over een herstelbetaling. Dus utanshera video die zie. Jammer dat kan lukt met idee. Het systeem niet vallen uit. Maar ja, vanaf volgende maand hebben we eigen studio. En daar gaan ook gasten komen. Want aan een miwang otak dadelijk. Is dat Newara wat een beetje bekend, een beetje bescheiden blijven. Maar laten we kijken. Laten we kijken wat het wordt. En van natuur gima krakti. En lek voor sabi. Want toen zijn hij kom. Wat toen fake news hij komt binnenkort. Dan gaat u zelf zien. En dat de fake news dat met je komt. En samo chako baka. Want de mij janso in uw onderzoek, maar we teken vallen rustig. En met de pakira relax. Want ze mogen die pakira's ook niet allemaal in kaart brengen. Maar mensen, ik wil iedereen bedanken. Ik zie u met wapoku. Wie Sranan? Moet draaien dat we baka dadelijk. En ik hoop dat u share. Want je clip ook kom, u de bezig. Na Sranan, maar koop bondru makandra mensen. Ko sabi pewe go. En mijn actie allemaal lekker meneer Neng Minoshi Michel video wel. Amang de boom bezig. Ik hoop dat die meneer met me contact maakt. Je moet me kennis aan meneer die zie. En voor sabama Neng. Amma sa me kan film voor een cassava fabriek. De Luku. De minister, toch, voor LVV, die niets te maken heeft, omdat weer de vorige regering. Ik wil de jongeren vragen. En ik zoek ook naar jongeren die graag willen onderzoeken. Ga jullie na wie para-industrie heeft kapot gemaakt. Ga jullie zelf na hoeveel mensen, Surinamers, daar hebben gewerkt bij para-industrie. Ga jullie zelf na, voordat ik ermee kom. Wat voor producten wij allemaal daar hebben gemaakt. En hoe ver we zouden zijn vandaag. Kijk wat politiek 45, 46, 47 jaren lang. Marienburg kapot gemaakt. Bruinzeel kapot gemaakt. Para-industrie kapot gemaakt. Victoria kapot gemaakt. Patamaka kapot gemaakt. Fedra kapot gemaakt. En ga zo door. Onze politiek. En ik zeg, iemand zei me politiek is vies. Ik zei hem ja. Als je vieze personen hebt in politiek, is politiek vies, ja. En dit soort mensen moeten jullie gaan afrekenen. Want politiek is niet vies. De mens maakt het vies. De mensen die zich leiders noemen, maken dat vies. Maar je hebt weer eerlijk politieke mensen. Ik praat met ze.
Dus ik vraag aan de jongeren. Dat je no. Ugo onderzoek. Go je geschiedenis na. En dan met de man op potty. Like misschien last breaking news. Want we gaan terug. Want men weet niet hier dingen apart te houden. Men is weer bezig. En hij gaat zeggen. Toch, men is weer bezig. Toch, met ons weer terug te brengen naar het verleden. Laat me de mensen zeggen die bezig zijn met alle soort weer in nieuws te zetten. En ik praat over dat deel van 8 december. Een soort filmpje zetten jullie. Dat mensen weer gaan schrikken. Het is geschiedenis. Ik keur het niet goed. Maar dat kan je niet telkens gebruiken voor ons natie Suriname. Je kan dat niet telkens gebruiken om een zogenaamd te houden tegen andere mensen. U tap naar de rotzooi, naar de nonsens dat die. We moeten verder gaan. Laat de rechter en de OM hun dingen doen. We hebben geen sensatie meer nodig. We hebben geen bloed meer nodig. We hebben rust nodig. We hebben ontwikkeling nodig. Want we zien helemaal geen ontwikkeling. Deze 2 jaar zijn we zo achteruit gegaan. En jullie, Red Suriname, jij Santoki, had ons zoveel beloofd. Maar nog steeds 0,0,0,000 niets gedaan. Geen enkel resortplan, geen enkel resortvisie, geen enkel districtsplan. Die dingen worden geschreven, gezet. Er wordt geen moer gedaan, chocolade. Niks wordt er gedaan. Alleen maar eigen belang. Nog steeds zijn jullie bezig met positie voor vrienden en familie. Nog steeds zijn jullie bezig wie jullie moeten breken en wie jullie niet moeten breken. Jullie zijn nog steeds bezig om te kijken wie jullie kapot kunnen maken. Wel, jullie hebben me kapot gemaakt, maar mijn lichaam is er nog, mijn geest is er nog. Wat valt er nog kapot te maken? Wat valt er nog naar mij kapot te maken? Dat vraag ik jullie. Jullie zijn de hele dag bezig alles te stoppen van me. Alles. Maar er is een natuur. En niemand kan natuur kapot maken. De natuur gaat u kapot maken en jullie kapot maken. Toch? Ik heb nooit een regering gezien. Toch? Die het volk apart houdt. Allemaal. Je speelt mensen uit de regering. Je scheidt de UNO. Dat we Libië naar rust en vrede. Dat you, ik kom, ik bos alles aan in 2 jaar. You, ik kom, dat je tek lek wiswasi. Want UNO, je want gebruik UNO. Daarna oil and gas, daarna HPSG deal, daarna DC, daarna dat. Maar intussen, we grab grong, take money, take chuku, praat grong, pai betalingen. Ik ben kort, hè. We doen alle soort betalingen, maar man zei wacht 10, 15 jaar, uno ma pai. Chichi bedrag uno ma pai. Ziekenhuiskosten uno ma pai. Mensen stand by. Stand by sopsa. Dadelijk aan mij kom baka. A Jojo au kom baka. A her Jojo. A hora her kondri Jojo. Dat we gwa Indonesië. Dat we gwa Griekenland. Dat we gwa Disi. Dat we gwa Dati. Check de reizen. En die ene minister van Algemene Zaken. Op taluking. Op taluking. Mensen, nog bedankt. Blijven sharen. Milobono, een warme prasa voor iedereen. Een prettige avond, prettige middag. No discrimination. All I want to see is education. Ciao, ciao. Love you, mensen. Love you. Listen.
trigo sutu tamara. Me no go make them miss me, that they kiss me taptara. If we bro me, now we bro me make